Mensen die deze beelden sjoggen krijgen de indruk dat Cambuur het kampioenschap al binnen had. Honderden supporters wachten de spelersbus op als die weer omkomt uit Emmen. Het is feest op het Cambuurplein. De eerste hoofdprijs hebben al dat dit gebeurt. Nou, nu gaan we verder voor de volgende hoofdprijs. Het optimisme is groot en dat wilst Cambuurtje in Emmen eerst nog op achterstand komt. Een ouderwetse scrimmage, Cambuur krijgt de bal net voort en Wout Weghorst zit de bal knoert hut achter Leonard Nienhuis. Maar dit is nog geen minuut later. Via Mart Dijkstra en Martijn Barto komt de bal bij Michiel Hemmen. Die bloedt heel cool, 1-1. Heel belangrijk zakwat naar de chin-goal. Ja, dat ben gouden momenten. Als je dat aan de gelijk maken dan wist hij ook dat je wedstrijd winst. Hè. Dus krijg vlak voor rust, als het 2 laatste is, dan maken ze in de 44 met 2-1. Dan is de kans groot als het omdraait. Nou, dat weer dit ik, vlak daarachteraan. Na een oerenspelen neemt Cambuur de leiding. Een lange bal van Lucas Bijker ploft achter de verdediging van Emmen. Martijn Barto wint het sprintduel van Van der Linden en via de verdediger gaat de bal oerkeeper Peter van der Vlag hinnen. Martijn Barto maakt er 2-1 van en brengt het mooireizige Cambuur publiek in extase. De beslissing valt 10 minuten voor tijd. Juri Rozen, maar de paas op Barto, die laat hem clear voor Michiel Hemmen en weer bloedt hij heel restig. Zijn zoontje de goal van het seizoen, maar goed tarriënd werk van Barto. En Henk de Jong, die kan zijn gelok net op. Ja, dat vind ik zo mooi, jongen. En dan zit het publiek erachter. Dan in je eerste, het weer meer dan 1000 mensen uit Ljouwert wij. Ja, dat doet je wat. Dat doet de spelers wat. En die meisjes helemaal gek, jongen. Maar zo mensen, meisjes is gek. Nou ja, dat is niet een geheel misgenomen. De overwinning wordt grut viert, maar Cambuur eerder vanzelfs nog net. Het lijkt of we kampioen zijn, maar we staan nog steeds 2 puntjes achter. En we zijn afhankelijk. Maar het was wel een leuk feestje net daar bij het vak. Wij zijn Cambuur, Cambuur! En dat feestje eindigt op het balkon van het Cambuurstadion. En ik herhaal je nog maar eens, Cambuur is nog geen kampioen. Maar het feest is er nou al net minder om.